Ponies vinden de einekroos heerlijk. Maar kei is zinniger als het gaat om het eten ervan. Als ik het voor de kei lees, de eten is het nog net. Het is wel mogelijk als het niet gaat, maar het opmengen in de mengvoerwijn en het in totaal rond zo mooi voor je, dan vind je het eigenlijk mee zitten mee, maar het zit er wel in, dus dan krijg je het wel binnen. Het komt uit een viever van 2000 kanten meter. Speciaal online voor de productie van einekroos. Dit is het product. Ja, je ziet een mooi fris green, reet aan de onderkant, watteltjes erom en ja, het groeit hartstikke mooi dit hier. Posma is tevreden en ook de onderzoekers binnen positief. Het is heeg in eiwit en het groeit heel snel en het heeft een hege opbrengst per vierkante meter. Dus ja, het is eigenlijk heel mooi geworden. En als het hier lokaal produceren wordt, dat is alleen maar mooier. Dan hoe je net dat soja uit Amerika of ver weg is dan voor te halen. Dus staan de melkveehouders nog net in de riegen van einekroos. Het is natuurlijk nog best wel, het is in de beginfase allemaal. Zo is bijvoorbeeld wind heeft een heel erge invloed op het kroos. Het wordt aan de zijkant gewaaid. Hoeveel voeding heeft het kroos nou precies nodig om op te groeien? Dat zijn allemaal vragen die wij bij Van Alle Arenstein gezamenlijk met de boer proberen te beantwoorden.